Jag började nyligen jobba för Flen Pharma och det känns som ett väldigt inspirerande företag. Anledningen till att jag kunde börja jobba här var att de har blivit finansierade av EFSI, European Fund for Strategic Investments. Dus dankzij de steun van de EFSI kunnen we onze R&D-afdeling bij Flen Pharma verder uitbouwen en laat het ons ook toe om highly skilled personeel aan te werven om dit toe te laten. Ce financement nous a vraiment apporté une stabilité financière qui nous a permis de continuer notre stratégie, donc de créer des emplois, de nous développer, de vendre plus, d'augmenter nos marges. Tijdens de onderhandelingen kwam al gauw aan het licht dat wanneer we daar de Europese investeringsbank zouden bij betrekken, dat het krediet gemakkelijker en eenvoudiger zou toegekend worden. Ik denk dat in het huidige economisch klimaat een initiatief zoals Europese investeringsbank uitermate interessant is, omdat banken toch nog altijd enigszins risicoavers zijn en daar zal de Europese investeringsbank de push in de rug geven bij de bank om toch de investering en de lening toe te kennen aan de KMO.